Is het een hele verrassing dat jullie de Buma-export... Nee, dat niet. Ja, waarom niet? Nee, dat is absoluut een verrassing, ja. We bestaan al 13 jaar, we hebben niet veel gewonnen. Wel veel bereikt. Maar dus dat we uiteindelijk een award krijgen, een belangrijke, dat vind ik echt helemaal te gek. Ja. Ik denk dan van EPK heeft heel veel verkocht in het buitenland, want daar gaat het waarschijnlijk over. Klopt dat? Heeft EPK zoveel platen verkocht? Ja, dus als je het procentueel bekijkt, dan is inderdaad de meeste verkoop is buiten Nederland. Maar ja, we zitten bijvoorbeeld ook heel goed op de markt in Zuid-Amerika, waar je helaas wel een soort van florerende underground illegale markt hebt. Dus dat is dan een beetje een domper op de feestvreugde. Maar goed, ja, eigenlijk globaal gezien over heel de wereld verkopen we ja, goed door. En dat is ook de reden waarom we dit al jarenlang kunnen doen. En dat we eigenlijk het minste aantal shows, denk ik, in Nederland doen. Ja, want ik las bijvoorbeeld dat Brazilië is heel groot, hè, op de piraterijmarkt. Maar dat schijnt ook wel te leiden tot heel veel concertbezoekers als je dan naar Zuid-Amerika gaat. Ja, zeker. Zeker met internet. In deze dagen heb je... Ja, je kunt alle clips online zien. Je kunt alles illegaal eraf halen, wat dan ook. Dus mensen gaan het toch checken, blijkbaar. En ik denk ook de reden voor het succes in Zuid-Amerika is natuurlijk omdat Epica al vanaf het begin daar naartoe geweest is en niet altijd in grote zalen gespeeld heeft, maar ook soms ja, een beetje aanmodderen, zeg maar altijd wel gestaag gegroeid is. En dat is dus een markt waar wij wel desondanks misschien de wat mindere cd-verkoop, dat je wel investeert in die markt. En het is ook gewoon leuk om daar naartoe te gaan, lekker Braziliaans steekje te eten en daar een paar weken te vertoeven. Dus dat is mooi meegenomen ook. Dus we kunnen zeker niet klagen wat dat betreft. Is dat inderdaad de belangrijkste markt, Zuid-Amerika? En hoe lang investeren jullie daar al door daar te spelen? Eigenlijk al sinds het begin. En het is een hele belangrijke markt voor ons. Maar andere markten zijn in de tussentijd ook heel belangrijk geworden. Dus je kunt eigenlijk niet meer spreken van dat Zuid-Amerika een belangrijkere markt is dan andere contraien. Want zelfs Duitsland, wat voor ons altijd een hele moeilijke markt was, is nu een belangrijke markt geworden. En UK zelfs, ja, ook. UK, waar heel veel... De meeste bands het heel moeilijk hebben, waar nu opeens enorm begint te lopen voor ons. Is dat dan misschien de stap die jullie hebben gezet met Quantum Enigma of loopt het al langer? Nou, ik denk dat een lange termijns dingetje is ook natuurlijk. En ja, ergens moet je natuurlijk wel je kwaliteit handhaven en als het even goed mee zit, nog een stapje beter gaan. En ik denk met de nieuwe plaat dat we inderdaad de puntjes op de i meer gezet hebben en even onszelf opnieuw uitgevonden, gewoon voor onszelf verfrissende dingen gedaan hebben. Ander team eromheen, andere aanpak. En dat was ook wel even nodig, denk ik. Maar dat zal allemaal wel ertoe doen ook. En gewoon terug gaan investeren. Ook als we hebben India gedaan laatst, we hebben Zuid-Afrika gedaan. We doen af en toe van die, ja, noem het snoepreisjes, maar dan stiekem is dat, omdat je in die andere gebieden doe je het goed, dan kun je zeg maar hetgeen wat je daar financieel aan overhoudt, kun je weer investeren in iets anders. Waardoor dat, ja, misschien was inderdaad vroeger Zuid-Amerika voor ons heel belangrijk en heel groot. Maar je gaat het geld gewoon pakken, ergens anders in stoppen. Goede supportbands mee, goede marketing, promotie. Ja, het is meer dan gewoon maar een beetje gitaar spelen. Het is een job en je moet er gewoon helemaal voor gaan op alle mogelijke vlakken. En dat is veel werk, maar ja, we hebben dit ding vast, dus ik vermoed dat het wel... We doen iets goed. Zijn er nog andere
andere gebieden waar jullie nu heel sterk op mikken? Je had het bijvoorbeeld over India. Is Azië of Zuidoost-Azië ook een... Absoluut Azië, daar gaan we heen. Als het goed is begin volgend jaar. En dan plakken we Australië eraan vast. Hopelijk ook Nieuw-Zeeland, waar we nog nooit geweest zijn. Maar waar we wel al veel goede verhalen over gehoord hebben. Dus daar is ook nog heel veel te bereiken. En we hebben nu zelfs zoveel gebieden waar we naartoe kunnen dat we keuzes moeten maken. En ook in het najaar hebben we de US-tour die eraan komt. En dat was ook, ja, ik weet nog dat vroeger soms geopperd werd van ja, laat maar zitten. Want dat is, je hebt niet de beste clubs qua faciliteiten. Ben je in Nederland natuurlijk wel heel erg verwend, want het zijn allemaal heel mooie zalen. En dat is in de US toch net even anders. Maar ook daar gaan we nu terug en redelijk agressief promo voeren. Weer een goede package, want dat is daar heel belangrijk. En dus ook dat is gewoon weer... De volgende stap. En hoe groot je ook bent, en dat is allemaal heel relatief natuurlijk, maar hoe groot je ook bent in een bepaald werelddeel of in een bepaalde streek, elke keer proberen we wel weer dat stapje hoger te zetten. En dat zijn heel kleine dingetjes. Het kan een Facebook post zijn met een videootje erbij en nog een extra flyer en nog eens een reminder en weet ik veel wat. En posten wanneer je weet dat zij wakker worden daar en niet bij ons 's ochtends vroeg. Dat zijn allemaal domme dingen, maar je moet er wel even over nadenken. En dat is iets waar we hebben een heel goed team rond ons ook. En we zijn niet vies om zelf ook onze handen uit de mouwen te steken daarvoor. Dus ja, puntjes op de i zetten zoveel mogelijk. Wat is nu de volgende stap voor Epica? Jullie hebben natuurlijk eerst overduidelijk heel veel live data staan overzijds. Maar wordt er al gedacht aan een volgende album? Absoluut, we zijn er zelfs druk mee bezig. Ja. Zijn daar al dingen als release data of namen voor bekend? De exacte release datum die is nog niet bekend, maar we hebben wel de hele blueprint liggen van hoe we het willen aanpakken. En we liggen zelfs voor op schema op dit moment. En wat zou ongeveer de streefdatum zijn? Precies, dat zou, weet jij het precies? De precieze datum weet ik niet, maar het wordt najaar volgend jaar. Oké, nou spannend. We kijken er naar uit. Heel veel succes ook in de States en Down Under. Dus, hartstikke bedankt voor jullie tijd en nogmaals gefeliciteerd met de award.